snel vergeten, de lessen in de boog, eind de focus pleiten, de dakkraan die blinkt, de nooit heeft gedoord, die komt mij naar binnen en nog lekker door. In dat lot zo'n geluk verborgen, het komt ons leven en niet in morgen. Wat een tijd dat wegen wij, en een nieuwe start voor een kroeg van vandaag. De concurrentie komt nog flink aan het strijden, maar ik laat hem maar te veel, anders kon zich pleiten. Op die trobio, door is het moeten doen, het beetje biljarten, weer is aan het hoogste show. In dat lot zo'n geluk verborgen, het grovelsteen vullen niet en morgen. Wat een tijd dat brengen wij, en een nieuwe start voor een kroeg van vandaag. Wie de troubadour, Jozef Schoen, wie de troubadour. Collega Miek. Ja, collega Jacques. Boven niets te doen, collega Miek. Nee, collega Jacques. Er is al een jaar geen licht meer aan geweest daarboven. In het bassin, collega Miek. Ja, wat is dat, het bassin? Dat is de kelder. Oh, nee, collega Jacques. In de kelder. De dartclub is naar het boshuis vertrokken. Jachtzaal, collega Miek. Nee, collega Jacques. Drakenkapel. Zijn ook al vertrokken vanaf het moment dat Rob de prijs heeft gewonnen. Dan moet je de tent ook maar niet zo verbouwen. Nee, dan laat hij ons in zo'n apenpakje hier rondhuppelen. En hij zelf met vrouw en kinderen aan de Côte d'Azur. Zomaar apenpekske. Tja, hij belde toevallig gisteren nog. Weer op? Ja, hij vroeg of we nog geen binnenhalen gekregen. Wat heb ze gezegd? Ja, precies hoe is het is. Dat voor alleen de rekening van de boekhouder binnen heb ik gekregen. En als het zo doorging, dan vertaal ik je de boekhouder me nu te hebben. Ik ga nog één keer in de agenda kijken. Collega Miek. Ja, collega Jacques. Is het vandaag 17 juli, collega Miek? Correct, collega Jacques. Bijna 20 uur, collega Miek. Dat klopt, collega Jacques.
Dat heb ik voor een reservering in het restaurant. 2 personen. Vandaag? Ja, vandaag. Oh, dan moet ik het klaarmaken. Goedemiddag. Hoi! Vraag je gereserveerd bij NKV de Troubadour. Klopt dat wel? Dat klopt. Welkom bij Château Le Troubadour aan den Wevelse Markt. Onder welke naam had u gereserveerd? Gereenbonger Zuidner! Tafel 23, collega Miek. Mag ik uw jas aannemen? Krijg je daar op terug? Meneer, mevrouw, u zou kunnen overwegen om te gaan zitten. Komt u maar zitten. Daartoe hebben wij in dit restaurant tafels en stoelen geplaatst. Komt u maar zitten. Mogen ik de menukaart terug? Dank je. Ingrid! Ingrid! Hou er een kans! Ah! Doe ook hier! Alles goed? Ja! Lang niet meer gezien! Ja! Oké, lang niet meer gezien! Zeg Ingrid! Ja? Kijk toe maar! Ik mag zo wie gewillig en de boel is niet zo! Wat zegt dich? Kijk toe maar! Ik mag zo wie gewillig en de boel is niet zo! Weet je wat? Pak toe dich maar, zo wie gewillig en de boel is niet zo! Dan kijk ik maar op de kaart! Dat is goed! Verzetten op 1 wien! Hup, op 1 wien! Vliegen kunnen we zo knappen, ja. Ik snap er toch even al jaren niets van. Harry Couvert avec du crouton. Wat betekent dat? Vliegen! Ja, ik heb die goed genoeg. 2 grote boeren niet zo. Meneer, mag ik u deze amuse van het huis aanbieden? Het is... Aan het regeltje. Mevrouw, mag ik u deze
van het huis aanbieden. Het is een kompot van... En een lepeltje. Erik? Erik bestuurde het. Sinds dat zo vries met die vriendin ook neer. Zijn van ik nergens meer. Hey, shit! Ja, lang niet meer gezien. Zeg, is er even de kamer te doen? Nee, dat doen we zo, wacht. Dat is in de bus geweest. Ja, maar vandaag is wel een hele speciale dag. Want precies een jaar geleden hebben we ons leren kennen in de kelder. Het was toch al jij duister. Maar ik heb toch echt het lekkerste gruwel gedroet gezocht. Ja, 2 grote boerenschnitzel. Erik, dat is geen boerenschnitzel meer. En de smerps. Nee, Frietsaté. nee. En ook geen crazy dinner meer in de grote zaal. Ook geen crazy dinner meer in de grote zaal. Ja, maar vliegertje, nu had ik nog een surprise beloofd in de grote zaal. Ja, maar dan moet ik eerst weer een boerenschnitzel met spek en olie hebben gehad. Erik, dat is geen boerenschnitzel meer. Kijk maar op de kaart. Dat kan ik niet lezen. Misschien zit er wel boerenschnitzel op zijn Frans op. Nee, dat steekt er weer op. Dat is geen boerenschnitzel meer. En als ze naar de keuken gaan op de vindt nog een schnitzel, dan bak ze een ding vanzelf. Als toen geen boerenschnitzel meer kunt maken, dan wel ze zaak maar op. Die kent dat wel. Toen was het nou druk in de keuken, nu vooral je niks meer te doen. Ik dacht dat we zo dikke vrienden waren. Jacques. Ja, maar dat is geen schnitzel meer en ik kan er ook niets aan doen. Dan ga ik zelf blijven kijken. Geen boerenschnitzel binnen 3 uur. Moet ik kijken weer. Hé, wat gaan we doen? Hé! Hé, Erik! Hé! Wat is het hier? Hier is geloof ik al heel in de keuken. Maar die entourage hier, dat trekt toch niet meer in deze tijd, jongen. Dat is toch niet wat ik bedoeld heb, jongen. Dat ken ik niet. We moeten volgens mij het enige gaan veranderen hier. Allee, Erik, Rudy! Wat doen we? Wat kijk ze leeg? Ik ben geladen. Als toen hij snel kwam, want ik hoopte dat ze trekken. En doen we? En in jouw gezicht gezien, heb ik je dekker gezien. Maar ik kan je niet thuis brengen. Dat hoeft niet, schatje. Ik kan zelf met de auto. En anders geeft Herman mij wel. Zeg, Erik, geef mij eens de menukaart voor die tent hier, jongen. Hier, kun je zelf maar. Dat is meer de avondbon van de apotheek van op de Reuver. Ik heb er geen niets lezen. Nee. Spellers moeten we hebben. En Friese theesaus. Dragenkleurtjes. Maar vooral schnitzel. Nou, Erik, ik laat me eens verrassen. Ga jij eens een schnitzel voor me klaarmaken? Mijn idee. Zie, maak ik in de kant. Meneer Dijmer, Ja, jongen. wij gaan er hier een toptent van maken. We gaan die tent eens even grondig verbouwen, want dit is echt niet meer van deze tijd, jongen. Dit ken ik meer. Wie doet nou zoiets? Dat ken ik. Nou, Herman, nu je het zegt, hè. Ik kreeg al allemaal van die vlekken in mijn nek van het interieur hier, hè. Maar we zijn tenslotte niet voor de troubadour hier, hè. We zijn aanwezig gekomen voor de groentehof, hè. Ach, jongen, dan is het te lang vergeten.
Zit! Ah, kijk, kijk. Dat ziet er goed uit, Erik. Dat is nog eens een mooi schnitzeltje, jongen. Goede keurslagen, geloof ik. Ja, dat ziet een goede structuur. Ja, dat heb je goed gedaan, Erik. Dat is nou een schnitzel. Maar volgens mij, dat je toch iets vergeten, jongen. Zo, die grote wil ik hebben. Erik, zet die nou gelijk op de menukaart, doe er wat groenten op en uitjes en zo en dan noemen we het boerenschnitzel. Mijn idee. Erik. Kijk eens. Kijk eens. Die muziek hier, hè, die bevalt ons ook niet. Hè. We zoeken wat vlottels. En iets Bourgondisch. Dat kan. Mijn idee. Wat gaan we, Erik? We gaan die tent hier helemaal verbouwen. Meneer Rijmen, als jij nou die jongens even uit de auto gaat halen, dan gaan we hier een toptent van maken. Alles moet hier anders. Jongens, kom aan. Kijk, Kom aan. het pannetje, dat ben je verkeerd, hè? Kijk. Ja, dat weet je. En ook, weg met die rommel. Even niet tegen kijken, jongens. Kan ook, hè? Dat is stoelwerk. Kan ook, staan ik op. Kijk. Kijk hier, dit is nou wat ik bedoel. En als je er nou echt een toptent van wilt maken, die naam, Château de Troubadour, ik zou het gewoon even Café de Troubadour gaan noemen, jongen. Ja, en Herman, zie je wel, hè, jongen. We hebben niet veel nodig om het interieur op te vernieuwen, hè, om er een toptent van te maken. Wij niet. En, Herman, ik heb ook gelijk wat mensen uitgenodigd om de heropening te vieren. Goed zo, meneer Rijmen.